Welkom bij Smalpraat, een programma voor, door en met heel gewone mensen. Vandaag zijn we te gast in het Laurentius Ziekenhuis in Roermond. We hebben een gesprek met Inge Henze over de informatieavonden die daar georganiseerd worden. Gaan jullie mee? Inge, fijn dat we bij jou langs mogen komen hier in het Laurentius Ziekenhuis. Ja. Kun jij jezelf even voorstellen aan de kijkers? Ja, ik ben Inge Henze. Ik ben adviseur patiëntencommunicatie hier in het ziekenhuis. Ik werk hier inmiddels al een geruime tijd, alweer 18 jaar. En welkom dat jullie er zijn. Dus, ja, patiëntencommunicatie, wat valt er allemaal onder? Het is eigenlijk een tak van communicatie en dat is natuurlijk een stuk breder. We doen informatiebijeenkomsten organiseren, maar wij houden ons ook bezig met hoe betrekken we patiënten bij de zorg. Dus dan heb je het meer over patiëntenparticipatie. Het is ook een stukje bijvoorbeeld samen beslissen met de patiënt. Hoe kunnen we ervoor zorgen dat de patiënt ook goed is geïnformeerd, zodat hij samen met de arts kan beslissen over zijn of haar behandeling. Het inzetten van digitale ontwikkelingen bij de zorg, dat wordt ook steeds meer. Nou, hoe kunnen we patiënten daarin meenemen? Uitvraag van patiënten, patiënten wat zijn hun wensen, wat zijn hun behoeften. We doen ook vaak focusgroepen, spiegelgesprekken. Eigenlijk alles wat met de communicatie rondom de patiënt te maken heeft. Ja. Ik kwam ergens ook tegen dat jullie een cliëntenpanel hebben. Ja, dat klopt. Is dat echt voor de bezoekers of voor de mensen die geopereerd worden? Voor wie is dat? Nou, het cliëntenpanel is een middel van onze cliëntenraad die wij hebben in het ziekenhuis. En onze cliëntenraad wil graag wel onderwerpen uitvragen bij een achterban. Dat is het cliëntenpanel. We hebben een digitaal cliëntenpanel. Wij zijn ook steeds nog op zoek naar nieuwe leden voor ons cliëntenpanel. Die krijgen dan gemiddeld 3-4 keer per jaar een uitvraag over diverse onderwerpen die er eigenlijk spelen in het ziekenhuis. Dus het hoeft niet te zijn dat je hier patiënt bent. Als je hier betrokken bent bij het ziekenhuis is dat ook prima. Je hoeft ook niet per se geopereerd te zijn, maar het zijn gewoon onderwerpen. Het kan gaan over digitale zorg, het kan gaan over patiënteninformatie, het kan gaan over de voeding, noem maar op. Eigenlijk alle onderwerpen die met een ziekenhuis te maken hebben. Dus, Je zei dat je nog mensen nodig hebt. Hoe kunnen mensen zich aanmelden hiervoor? Ja, die kunnen zich aanmelden via onze website www.lzr.nl/cliëntenpanel. Daarnaast vinden ze daar natuurlijk de informatie hier in het ziekenhuis. Ze hangen ook posters, flyers. Dus ja, dat kan natuurlijk altijd. En ze mogen ook altijd contact met ons opnemen. Dus dat is ook geen probleem. Goed. Ja. We gaan even terug, want heel in het begin zei jij informatieavonden. En daar gaan we het vandaag verder over hebben. Ja. Wat zijn dat? Ja, in het ziekenhuis organiseren wij met enige regelmaat informatieavonden. Dat zijn eigenlijk avonden of ook middagen, want we noemen het informatieavonden, maar het kan natuurlijk op elk moment. Om patiënten te informeren over, dat kan zijn over ziektes, aandoeningen, over behandelingen. Juist ook behandelingen die wij aanbieden in ons ziekenhuis. Maar ook ontwikkelingen, bijvoorbeeld nieuwe ontwikkelingen. Dat kan zijn nieuwe ontwikkelingen in behandelmethodes, maar ook nieuwe ontwikkelingen in de zorg in het algemeen. Noem bijvoorbeeld maar digitalisering van zorg. Wij vinden het belangrijk dat patiënten daarover geïnformeerd worden. En als ziekenhuis willen we graag ook die kennis delen met onze patiënten. Niet alleen patiënten, ook met bijvoorbeeld hun naasten die daarmee te maken hebben. Maar ook met mensen die gewoon geïnteresseerd zijn in het onderwerp en ook graag daar naartoe willen komen. Dus daarvoor doen we die bijeenkomsten organiseren. Dus, ja, en hoe vaak zijn die bijeenkomsten? Ja, dat is verschillend. We hebben sowieso een aantal bijeenkomsten die gewoon repeterend plaatsvinden. We hebben bijvoorbeeld bijeenkomsten over zwangerschap en bevalling en over borstvoeding. Dat doen we met de eerste lijns verloskundigen hier in de regio. Nou, die vinden om de 2 maanden plaats. Dus, en dat blijft gewoon continu blijft dat terugkomen. We hebben bijeenkomsten, daar doen we bijvoorbeeld dat we aanhaken op landelijke ontwikkelingen of op internationale ontwikkelingen. Denk bijvoorbeeld aan een Europese dag van de beroerte. Dan hebben we hier een stand gehad met gratis bloeddrukmeting. Oktober borstkankermaand bijvoorbeeld, dan is er soms wel eens een bijeenkomst. Dus daar zijn ook nog aanhakers. En verder doen wij regelmatig met regionale of soms ook landelijke patiëntenvereniging een bijeenkomst organiseren en met vakgroepen. En dat is net een beetje hoe het aanbod is, hoe vaak dat die plaatsvinden. Ja.
zo'n avond of zo'n middag, hoe ziet die eruit? Ja. Nou ja, die ziet er eigenlijk uit. Nou, dat vindt plaats hier in de zalen. We hebben dat natuurlijk in coronatijd is dat wat meer digitaal geweest. Nu hebben we dat weer fysiek. Vinden mensen ook trouwens heel erg prettig om hier zo te kunnen komen in het ziekenhuis. Maken ze ook wel weer kennis met ons ziekenhuis. Ze worden daar ook ontvangen door een gastvrouw. Hebben we er altijd, een vrijwilligster die mensen ook even welkom heet. En dan hebben we een aantal sprekers. Dat zijn sowieso sprekers van het ziekenhuis. Maar dat kunnen ook externe sprekers zijn die erbij zijn. Die bijvoorbeeld met dat onderwerp bezig zijn. Die de mensen worden informeren eigenlijk. En dat is meestal met een presentatie, een soort van PowerPoint-presentatie. Ook de mogelijkheid om even een kopje koffie te drinken of een koekje te eten. En ook vaker, wat er nog plaatsvindt, een stukje informeel lotgenotencontact. Omdat na zo'n bijeenkomst komen toch vaak mensen met dezelfde aandoening. Die dan toch met elkaar in gesprek komen. En dus dat is soms ook nog wel eens de bijwerking eigenlijk van die bijeenkomst. Dus, ja. Als je nou op zo'n avond bent en er wordt van alles verteld natuurlijk, is er een mogelijkheid na afloop om nog met iemand privé even te praten of vragen te stellen? Ja, nou in principe is sowieso op het einde van de bijeenkomst meestal sowieso een mogelijkheid om vragen te stellen. Door de meeste sprekers wordt ook aangegeven, mocht er nog iets zijn, jullie kunnen altijd na de hand nog even contact opnemen. Dus die mogelijkheid is er sowieso wel altijd. Soms is het ook wel eens de mogelijkheid om natuurlijk nog even een vraag of iets op de mail te zetten als er toch nog vragen blijft. Het is wel een bijeenkomst, dus wij informeren een hele groep patiënten. Dus dat zeggen we wel ook altijd. Het gaat gewoon over algemene ontwikkelingen. En als het echt over heel privé, als jij zegt van nou ik heb die aandoening en wat kan ik daarmee doen? Ja, dan wordt wel even geadviseerd om gewoon een aparte afspraak op de polykliniek te maken daarvoor. Zo'n avond, hoeveel mensen komen er ongeveer? Dat is verschillend, maar ik moet zeggen, de laatste die wij nu georganiseerd hebben, die zijn echt heel erg druk bezocht. We hebben er gehad over bijvoorbeeld oorsuis, de tinnitus. Nou, we hebben er 2 gehad. Nou, we mogen maximaal 80 mensen in de zaal, soms net iets meer. De tweede avond hadden we er eigenlijk wel 3 of 4 kunnen organiseren, want er bleven maar aanmeldingen komen. Artrose die wij met de orthopedische chirurgen doen, hetzelfde verhaal. Het zijn ook echt 2, 3 avonden, dus daar komen gewoon echt heel veel aanmeldingen voor. Zwangerschap en bevalling, we hebben eigenlijk ook continu vol zitten, borstvoeding hetzelfde. En eigenlijk ook van de andere bijeenkomsten, in principe gaan die ook altijd goed. Dus, Ja, het lijkt me ook heel interessant gewoon om op een ontspannen manier eigenlijk toch wat meer over een onderwerp te weten. Ja. Je zei het gaat over aandoeningen, maar je had ook nog een aantal andere dingen die je noemde. Ja, vaak natuurlijk ook over nieuwe ontwikkelingen of zo. Hè. Soms is daar een keer een nieuwe behandelmethode bijvoorbeeld. Dus dat is natuurlijk ook heel interessant. Dus meestal is het wel gerelateerd aan een ziekte of een behandeling of een aandoening, zullen we zeggen. En daar dan wat zijn er behandelmethodes voor? Maar ook een stukje van een stukje bijvoorbeeld zelfregie. Hoe kan ik goed met mijn eigen ziekte of aandoening omgaan? Of een stukje inderdaad van wat is er ook mogelijk op het gebied van digitale zorg. Die informatieavonden zijn er ook. Ja. Als mensen nu graag willen zien wat voor avonden er zijn, hebben jullie een agenda ergens? Of, ja, zeker. Op onze website zijn ze altijd terug te vinden. Als je op onze homepage kijkt, dan bij activiteiten, daar zijn alle informatiebijeenkomsten te vinden. We delen ze ook altijd op onze social media kanalen. Op Facebook kun je het ook altijd terugvinden. In het Laurierblad, wat huis aan huis hier in de regio Midden-Limburg wordt verspreid, staat het ook vermeld. En dus dat is echt op verschillende plekken wel terug te vinden. Dus ik zou zeggen, hou dat zeker in de gaten als je interesse hebt. Ja. Als mensen nou zoiets hebben van, weet je, ik wil eigenlijk hier wat meer over weten. Ik noem maar een longziekte, ik noem maar even wat. Kunnen ze dan ook ideeën aandragen? Zeker, dat mag altijd natuurlijk. Dat mag ook naar ons, naar afdeling communicatie. Dus dat zijn voor ons, dan kunnen we dat ook weer, als we ook weten wat de behoefte is van patiënten en juist dat heel interessant vinden, dan kan dat zeker. Dus daar staan we ook zeker voor open. Ja. We hebben het nu over die informatieavonden. Daar gaan we nog eens even verder dieper op in.
Als je nu daar naartoe wil, wat kost het om zo'n avond te bezoeken? Ja, nou, die avonden zijn volledig gratis. We vinden het belangrijk natuurlijk dat mensen naar die avonden kunnen komen. Dus daar wreken we ook geen kosten voor. Wat we wel vragen is dat mensen zich aanmelden. Dat gaat meestal via onze website. Maar dat gaat er gewoon ook over dat wij weten hoeveel mensen er komen. Hè, met ook het aantal mensen wat we in de zaal kunnen laten. En soms, ja, heel soms moeten we mensen teleurstellen als we echt aan een maximaal aantal zitten. En we hebben helaas geen mogelijkheid om een tweede avond bijvoorbeeld te organiseren. Maar nou, verder zijn ze gewoon van harte welkom en hoeven ze daar niks voor te betalen. Dus, ja, dat is in ieder geval heel fijn. Ja. Hoe wordt het gewaardeerd, die avonden? Wat zeggen ze erover? Ja, die wordt echt heel goed gewaardeerd. Aan de ene kant ook door patiëntenverenigingen waarmee wij samenwerken. Daar horen wij ook echt van terug dat het zo fijn ook bij ons in het ziekenhuis is geregeld. Dat zij ook de mogelijkheid hebben ook om zich hier te presenteren. Hè, en ook naar hun patiënten toe. Dat ze ook fijn vinden, want vanuit de afdeling patiëntencommunicatie doen wij ook een stuk in ondersteuning erin. Dus wij gaan met hun in gesprek en vragen, goh, wat willen jullie dan? Wat hebben jullie als onderwerp? Wat voor sprekers? Wij bieden ook de zaal aan, de zaalhuur, de koffie en de thee. Er wordt hun ook een stukje uit handen genomen en ook een stukje in samenwerking. Dus dat vinden ze heel erg prettig. En vanuit de patiënten, medemensen die hebben deelgenomen, hoorden we ook terug dat het ook heel erg gewaardeerd wordt. We hadden onlangs bijeenkomsten over artrose. Nou, dan horen we ook echt terug. Zo hoorden wij terug van een mevrouw die zei van, nou, ik vond het zo fijn om informatie te krijgen. Ik wist eigenlijk helemaal niet dat er verschillende behandelmethodes waren voor artrose. En ik dacht, ik moet er maar gewoon mee leven. Dus dat is ook wel heel mooi om terug te horen dat het toch ook echt een eye-opener is voor bepaalde mensen, informatie wat daar verteld wordt. En we hebben bijvoorbeeld ook informatieavonden over de zwangerschap en bevalling, wat ik net ook al eerder zei. En dan vinden mensen het ook gewoon heel mooi om hier eens rond te lopen. En vooral als je misschien in een ziekenhuis komt te bevallen, dat je ook al eens een keer gezien hebt van hoe ziet het hier eruit. Dus dat wordt ook heel goed ervaren door de mensen die deelnemen. Ja, we hadden het heel in het gesprek, in het begin van ons gesprek over spiegelgesprekken. Ja, dat klopt. Wat zijn dat eigenlijk? Ja, dat is heel wat anders. Natuurlijk ook wel in een groep inderdaad. Ja. Dat zei ik net in het begin, dat we ook focusgroepen en speakergesprekken doen. Dat is natuurlijk een term, natuurlijk wat mensen, dat is bij ons, maar wat mensen natuurlijk niet kennen. Wij vinden het belangrijk om te weten wat wensen en behoeftes zijn van onze patiënten. Wat wij dan vaker doen is dat wij, dat gaat meestal ook met bijvoorbeeld met een zorgpad, dus zeg bijvoorbeeld met mensen die ik noem maar iets, darmkanker bijvoorbeeld hebben gehad. En dan willen wij graag weten van hoe hebben zij eigenlijk hun behandeling hier ervaren. Van het moment dat ze hier eigenlijk binnenkwamen tot het moment dat ze het ziekenhuis weer zijn uitgegaan. Nou, dan gaan we met die mensen in gesprek. Dan zijn we met 10 tot 12 patiënten. Dan ben ik of een collega van mij, wij zijn dan de gespreksleider. Er zit nog iemand bij voor het notuleren. En we gaan met die mensen in gesprek. En de bedoeling is dan eigenlijk ook dat de mensen dus met elkaar ook in gesprek gaan en op elkaar kunnen reageren. Je hebt van tevoren een aantal items opgesteld van daar wil het wel echt over hebben. Ik noem maar iets over de informatievoorziening bijvoorbeeld. Nou, hoe heeft u dat ervaren? Nou, aan de hand daarvan ga je een gesprek voeren. Wat je dan ook ziet is dat mensen op elkaar inderdaad gaan reageren en zeggen van maar ik heb dat eigenlijk helemaal niet zo ervaren, want mijn ervaring was zo. En dus dat is ook de bedoeling dat iedereen daar met elkaar over kan praten en dat je natuurlijk gewoon in een veilige en een vertrouwde omgeving kunt praten. Dat wordt ook altijd gezegd. Na aanleiding na het gesprek wordt er ook echt een verslag van gemaakt. En dat wordt dan aan die werkgroep gegeven die met het onderdeel bezig is, zodat er ook weer verbeterpunten uitgehaald kunnen halen. Wat wij weer bij het ziekenhuis dan ook weer kunnen oppakken en weer iets mee kunnen doen. Dat is dan eigenlijk een focusgroep. En een speakergesprek is in principe eigenlijk hetzelfde. Maar dan heb je, als je hier nog zullen we zeggen, die focusgroep hebt, dan heb je er nog een cirkel omheen. En dat zijn de hulpverleners die direct betrokken zijn bij die behandeling of bij die ingreep. En het voordeel daarvan is dat die zorgverleners, dat kunnen zorgverleners zijn, maar dat kunnen dus artsen zijn, verpleegkundigen, maar ook bijvoorbeeld de schoonmaakhulp op de afdeling of een voedingsassistent, eigenlijk iedereen die erbij betrokken is.
Dat ze direct van de patiënt horen wat er speelt, hoe zij dat ervaren. En die directe feedback, die is gewoon van hun heel prettig, want dan krijg je het veel beter mee. Ja, je ziet ook de emotie. En dat heeft ook wel invloed erop. En ook daar natuurlijk wordt wel ook een verslag van gemaakt. Daar wordt ook weer naar gekeken van, zijn er punten die we eruit kunnen halen. Soms zijn het punten die je al heel makkelijk kunt aanpassen, waar je heel makkelijk al iets mee kunt doen. En soms zijn het punten waar we iets mee moeten. En soms natuurlijk met niet alles kun je iets, maar dat er in ieder geval wel naar gekeken wordt. Dus, Zijn er veel dingen die hierdoor verbeterd worden? Of zeg je het valt eigenlijk mee, mensen zijn al tevreden? Ja, nou nee, dat is heel verschillend eigenlijk. Er zijn zeker natuurlijk ook dat mensen tevreden zijn, maar ook zeker dat mensen ook wel echt aangeven dat ze bepaalde punten, dat het ook anders kan of beter kan. En juist als ziekenhuis horen we dat ook graag. Zodat dat we daar ook iets mee kunnen doen. En zoals ik dus ook net zei, soms zijn het ook maar kleine dingetjes die al misschien heel snel verbeterd kunnen worden of opgepakt kunnen worden. En soms gaat er misschien iets langer overheen. Maar zeker, daar komen echt soms wel concrete punten uit die wij ook prettig vinden om te horen. Ja, ik vind het wel heel mooi om te horen dat er gewoon zoveel aandacht voor de patiënt is. Ja. Want het is nogal wat, want dat kost wel allemaal tijd. Ja. Ja, zeker. Ja. Nou wij vinden de patiënt natuurlijk heel belangrijk in het ziekenhuis. We hebben nu ook in het Laurentius ziekenhuis een nieuwe strategie. En mensgerichte zorg is natuurlijk een van de pijlers. Dat hebben we altijd natuurlijk al als ziekenhuis aangegeven. Ja, de patiënt is gewoon waar wij het voor doen en waar het om draait. En dat moeten we natuurlijk dan ook waarmaken. En dat is ook wel heel belangrijk, want als zorgverleners denken wij soms wel te weten wat de patiënt vindt. Maar dat is lang niet altijd zo. Dus het is ook heel belangrijk om onze patiënten te horen en ze ook serieus te nemen. En ook mee te nemen in de zorg en wat er mogelijk is. Dus, dus als we het eens even kort samenvatten, dan zijn er een aantal dingen mogelijk. Je kan naar de informatieavonden komen. Er is dat cliëntenpanel waar mensen zich nog voor aan kunnen melden. Ja. Je hebt dan de spiegelgesprekken, je hebt de focusgroepen. Ja. Hebben we het zo ongeveer of is er nog meer wat jullie doen? Ja, er zijn natuurlijk meer dingen die we doen, maar echt waar patiënten rechtstreeks bij betrekken zijn dit denk ik wel de belangrijkste stukken. Maar natuurlijk doen we wel meer. We zijn ook aan het kijken bijvoorbeeld naar het stukje laaggeletterdheid. Wat kunnen we daarmee doen? We hebben natuurlijk wel informatie in het ziekenhuis. Ook folders of informatie op websites. Maar lang niet voor iedereen begrijpelijk. Dat wil je natuurlijk wel. Dus ook kijken van hoe kunnen we daarvoor zorgen dat het voor patiënten ook de zorg begrijpelijk is. Dus dat zijn natuurlijk ook wel zaken die wij als afdeling oppakken en waar wij mee bezig zijn. Ja. En ook een stukje digitale zorg. Dat is soms ook wel, soms is het misschien ook wel fijn om als patiënten daaraan mee te laten denken. Dus wij doen dat nu ook met de cliëntenraad om te kijken van wat vinden jullie daar belangrijk in? Wat kan wel, wat kan niet. Met het patiëntenportaal bijvoorbeeld wat wij hebben in het ziekenhuis. Dus dat zijn wel wat onderwerpen. Maar wat jij nu net noemde, zal ik maar zeggen, zijn wel... Zijn de hoofden. Ja, de hoofdijters. Nog één vraagje, want jij zit op kantoor te werken, neem ik aan. Ja. De cliënten, patiënten lopen beneden. Hoe krijg je het contact makkelijk? Ja, ik probeer toch ook regelmatig dan natuurlijk door het ziekenhuis te lopen. Mijn functie is natuurlijk wel iets meer om het te ondersteunen. Dus om juist de zorgverleners te ondersteunen en het contact met hun patiënten. Dus als dat contact natuurlijk er wel is natuurlijk ook al sowieso heel belangrijk. En verder natuurlijk ook wel, vind ik ook wel belangrijk. Dus zo'n informatieavonden bijvoorbeeld zijn wel een heel mooie avonden om ook echt contact met onze patiënten te krijgen. Om ook even met ze in gesprek te komen. Dus dat en natuurlijk ook gewoon door bijvoorbeeld als wij behoefte hebben aan patiënten om mee te denken of zo, dan posten we dat meestal ook op onze social media kanalen of op onze website. Dus zo proberen we ook onze patiënten te bereiken. Nou, ik vind het een heel verhelderend gesprek. Ik ben zelf cliënt hier en leuk om te horen wat jullie allemaal voor de cliënten doen en ook heel goed dat jullie dat doen. Ja. Ik ga je bedanken voor dit gesprek. En succes. Dankjewel. Interessant om te horen hoe de tijden veranderd zijn en hoeveel er aandacht is voor de patiënt-cliënt. Wilt u een informatieavond bijwonen?
Kijk dan even op de website van het Laurentius Ziekenhuis. Bedankt voor het kijken en nog een fijne dag.